Yo, zo. Ja, hier hè. Hey, je zit nog niet subscribed, hè? Hey DJ. Hey, waarom zeg je nog niet subscribe? Zo met je oren zak ik die aan op de mic. Elke week weer een nieuwe video op mijn channel. Of een episode waarin dan kinderen ideeën zijn. Of een nieuwe tracks dromen aan de lopende band. Soms rappen, soms serieus, soms gebeun aan het dan. Want de niches die en richtingsverkeerd is de shit. Want eens mijn livestreams gaan we babbelen en connect. Dus wat wacht je? Zeg van verrappen lyricisme. Toevallig is het niet weer mijn specialisme. Toen blijf je op de hoogte van mijn frats. Met gejeen of die dik wat ik al online plaatsen. Wil je lokale artiesten support? Wil je wekelijkse entertainment puur en overknept? Dus welkom op mijn channel en welkom op de rit. Toen bekende wat we en alleen maar het nu is echt. Hey, wat je? Toen blijf je op de hoogte van mijn frats. Hey, waarom zeg je nog niet subscribe? Welkom op mijn channel. Hey, wat je? Toen blijf je op de hoogte van mijn frats. Hey, waarom zeg je nog niet subscribe? Welkom op mijn channel. Hi, ja, en channel zit. Merci. Kapperserend. One.